De band had van tevoren sponsors. Ze moesten zich opjan, of ze mochten zich opjan. Ze hadden sponsors zocht. En dan ben ze een kwartier lang aan het fietsen en aan het voorlezen. Dan ben ik bij die gaat duo's vormen. Dus de ene leest de oren sport. En dan, als je dat dus dien had, dan wordt er daarna heel in een bus gegooid. En dat is heel spannend, dat zullen we voor mij tellen. Doel is zo volle mogelijk geld op te helpen voor een nieuwe sportrolstoel voor Sam. Sam heeft cerebrale parese. Dat is een soort hersenbeschadiging die hij met een vroeggeboorte heeft opgelopen. Ja, en daardoor kan hij niet lopen of zelfstandig zitten. Dus ja, dat is eigenlijk het gevolg daarvan. Sam zit op rolstoelhockey. Hij is keeper. Daar is de rolstoel dan ook voor bedoeld. Wat zijn al jouw klasgenootjes aan het doen vandaag? Die zijn hard aan het fietsen. Allemaal voor jou? Ja, En wat vind je ervan? leuk. Ik heb €101 ingezameld in totaal. En, Sam, ik doe het voor Sam. En ik ga wel mee naar voetbal met hem. Dus ik dacht, dan moet ik ook even hard aan de slag voor hem. Zelfs Foppe de Haan komt eventueel om te sporten voor Sam. Het Foppenfonds zal lekker bijdragen aan. De Haan vindt het belangrijk dat het geld net alleen van het fonds komt. Het idee is ontstaan omdat we vinden, en dat geldt in dit geval net voor Sam, maar heel veel van die band, die zijn heel geïsoleerd. Dus die gaan in een busje naar Squallen, komen we weer om en dan, dat is het. Nou, en die hel je dus achter de geraniumswijs, hoe je ze kennen. Ze moet naar buiten, ze moet wat doen, ze moet wat ondernemen. Maar de actie van Joert had de Squallen de eerste €3.000 ophellen.